Lars. Bekende Drent. Super gave tijd. Hey, hey, waar was dat? Tot vroeger een super gave tijd. Soms zit het mee, soms zit het tegen. Soms zit het tegen, soms zit het mee. Vandaag gaan we horen van wat hij heeft met afval. Voor wie je ook kiest in de liefde en wie ook je hart eenmaal steelt. De groene afvalcontainer, daar gaat hij in, hè? Daar gaat hij in. Super gave tijd. Ja. Vroeger, hè? Ja, dat waren mooie tijden, toch? Alleen, je komt er altijd zo laat achter dat het zo'n leuke tijd was. Ja. Maar goed, dan zie je van die jongens die vroeger bij jou in de klas zaten. Dan denk je, jee, wat is die grijs geworden? Wat heeft die een dikke pens gekregen? Jij nog niet. Gaat hartstikke goed. Ik ook van jou. Ja. Afval. Er is ook veel afval. Ik vind gewoon dat je altijd heel veel afval hebt gewoon. Dat ik denk, van is er nou wel nodig zoveel verpakkingsmateriaal om dingen en zo. Nou, bedankt. Bedankt. Ja, goed zo. Okay. Bedankt. Nou, plastic, papier. Ja, je ziet het gewoon veel te veel verpakking om. Dat is gewoon niet nodig. En wat heb jij met het milieu, René? Nou, ik probeer het inderdaad voor mijn kinderen natuurlijk wel een mooie schone wereld achter te laten. Dus ik moet wel heel eerlijk bekennen, ik af en toe wel eens een kauwgompje het raam uitspugen als ik achter het stuur zit. Maar ik krijg dan wel van mijn dochter op mijn kop, hoor, dat niet mag. Daar zijn we blij mee. Ik heb toch van gisteravond, dit is onze pasta di mama, heet dat. Oh, wat gaat ermee gebeuren? Nou, ik denk dat mijn dochter zo thuis komt en die warmt het op en dan eet ze het op. Er gaat helemaal niets in die vuilnisbakje. Nee, en het is ook niet voor ons. Hé, je afval? Ja, groen, grijs, groen, kijk. Dat is goed, hè? Ja, super. En zakjes? Ja, plastic eventjes apart gescheiden. Oh, top, dat is goed, hè? Top. En dan deze grijze. Ik snap het wel, hoor. Verkeerde kleur natuurlijk. Sowieso. Dan gooi je hem weg, dat snap ik wel. Maar verkeerde bakje. Is dat verkeerde bak? Verkeerde bak, ja. Hoe moet ik dat dan weggooien? Textielzakje. Oké. Humana. Leermomentje. Het goed. Ik zal eraan denken.